Goedemorgen, alle kijkers, mensen hier. We zijn vandaag op locatiekeuring bij de Nieuwe Heuvel, bij de familie Volmer. Vandaag sta ik hier met mijn collega's Jan Hellings en Frans Smits. En de weersomstandigheden zijn fantastisch, het lijkt allemaal fantastisch weer te worden. En we gaan beginnen met we hebben vandaag een 40-tal paarden. We beginnen met 2 veulens, 22 driejarigen en nog een aantal stamboekmerries en wat hengsten. We wensen u een fijne kijk- en luisterplezier. Hello, good day. Today we are at location occurring at the Nieuwe Heuvel. Today I'm standing with Jan Hellings and Frans Smits, and we have 40 horses to do. This day we start with 2 faults and a lot of 3 years, so hopefully you have a nice day. The weather is good, and thank you. Goedemorgen dames en heren. Fijn dat we mooie locatiekeuring hier bij de familie Volmer op de Nieuwe Heuvel. Samen met Jan Hellings en Frans Smits zijn wij vandaag jury. Nou, de weersomstandigheden zijn super fantastisch. Het lijkt een mooie dag te worden. Dus we hebben vandaag 2 veulens, een aantal driejarigen en nog stamboekmeis en hengsten. Totaal 40 stuks. Dus we gaan beginnen.
voldoende beweging, goed gedragen, heeft een mooie houding, goede zweefmoment. Vrolijk krijgt de eerste premie. Nummer 1. Veulen met een mooie houding. Veel rastype, heel veel rasuitstraling. Misschien een tikkeltje neerwaarts gebouwd, maar stap makkelijk en heel makkelijk gedragen eraf. Veulen krijgt een eerste premie. This folk at the first premie. It's a nice racial type, very good walk and nice trot, so you get the first premie.
2. Vogel heeft voldoende rastype. Met name de bovenlijn, daar is hij vrij gezonken en neerwaarts gebouwd. Zou ook wat meer neklengte kunnen hebben, maar hij heeft wel hard beenwerk, goed gesteld. De stap is stug, stug en kort en beweging wist hij ook de souplesse en met name het dragen. Vogel krijgt de derde premie. Nummer 2, veulen dat voldoende in de rasuitstraling, zou wat meer neklengte kunnen hebben. De bovenlijn is wat gezonken en met name hard beenwerk en de stap is stug, kort. En ook namelijk de beweging zou hij meer gedragenheid kunnen hebben. Het veulen krijgt een derde premie. Number 2 is a nice racial type. The upline is a little bit weak. Nice legs, but also in the movement could be more suppleness. First get the third premie.
Oké, als dat vrij weer voor mij. Oké. Jan die Ja, nee, maar... Oké, nee. Oh.
Een paard dat wat rasuitstraling mist, zou wat langer in de hals kunnen. Ook een hoofduitdrukking. Zou wat meer, en het paard zou wat langer gelijnd kunnen zijn. De bovenlijn is voldoende. De kruis zien we iets meer lengte in en ook de hoogbenigheid. De stap zou iets krachtiger mogen, wel voldoende ruimte. En de beweging zien we dan ook wel dat hij wat meer zweefmoment en souplesse moet kunnen. Het paard krijgt vandaag wordt opgenomen in het stamboek. Bijna een derde. Ja, nou, dat zat hij ook. Need more racial type. The upper line is correctly. The head could be nicer. The walk a little bit longer. Also the trot, more suppleness. It becomes a stud book.
Hier bij de uitslag van deze rubriek, nummer 3, is al een oud paard, 13 jaar. Zou er wel voldoende in het ras, misschien iets lang hoofd. Staat een beetje onderstandig, maar de bovenlijn, de rug mist wat bespiering. Ruglendenen zou sterker kunnen, kruis is ook sterk afhellend. Stap voldoende, maar mag ruimer. En de draf heeft hij goed gedragen en kracht in het achterbeen. Het paard wordt vandaag stamboek met een 3e premie. Paard met voldoende, nummer 7, paard met voldoende ras. Dus, correct gebouwd. Mooie bovenlijn. De beenwerk, wel wat opmerkingen, vooral de beenstand voor. Wat week gecoat. Zou ook iets droger kunnen. De stap zou wat meer ruimte kunnen tonen. In de draf toont hij veel balans en kracht. Het paard wordt vandaag ook stamboek met een 3e premie. Nummer 6 is een paard met veel rastypen. In de bouw zou hij misschien de bovenlijn iets sterker kunnen, maar wel een heel mooi schouder en een mooie kruisvorm. Stap is voldoende, voldoende kracht. En de beweging is goed en gedragen. Dit paard wordt vandaag ster met een 2e premie. We got the results of this group. Number 3. It's become a 3rd premie. It's a nice long racial type is efficient. The back could a little bit stronger. And the walk is efficient and the trot was good. Very good hind leg, but the back and the saddle hook of the hind legs becomes a Studbook 3rd premie. Number 6, also Studbook of 7, also Studbook with a 3rd premie. It's a nice racial type, very good built horse. Only the legs could a little bit better. Also the walk could a little stronger, but he has a nice movement. Got a strong start 3rd premie. Number 6 was Star with the 2nd premie. It was a very nice racial type. The build of the horse good, efficient. Also the legs, a nice walk, and also a nice trot. So we got a star with the 2nd premie.
Jan die jou opstellen.
onze groep eerste driejarigen, 6A. Nou, alle 6 paarden zijn terug, alle paarden worden geprimeerd. Dus de eerste nummer 10, zo iets lang in het hoofd, wel een mooie rasuitstraling, voldoende in de bouw. Ook het beenwerk is voldoende correct. De bovenlijn is iets arm bespierd. De stap, daar is hij toch wat kort en wat stug. En ook in de beweging zien we dat hij de passen niet echt mooi souplesse afmaakt en de ruimte erbij pakt. Het paard krijgt vandaag een stamboek met een derde premie. Krijgen we nummer 8. Zou iets meer rasuitstraling kunnen hebben. Het is lang in het hoofd. De bovenlijn is voldoende tot goed. Beenwerk is voldoende voor kwaliteit. Iets gehoekt in het achterbeen. De stap is wat kort. En de draf die is wel goed gedragen. En goed van de vloer. Maar mede dankzij zijn gehoektheid in het beenwerk, rastype. En het beenwerk wordt hij vandaag opgenomen in het stamboek met een derde premie. Nummer 13, voldoende rastypische merrie, maar lange hals erop. Goede schouderpartij. De bovenlijn die mag wel sterker, dus iets week, is iets neerwaarts gebouwd. Beweging, of de beenwerk is voldoende van kwaliteit en voldoende hard. De stap, daar is hij iets kort, zou hij wel wat meer ruimte kunnen pakken. En de beweging is gedragen en voldoende kracht, maar hij krijgt vandaag, wordt hij opgenomen in het stamboek met een derde premie. Nummer 9 is een hele rastypische merrie, een lange hals erop, veel rasuitstraling. Ook een merrie die goed gebouwd is, voldoende beenwerk beschikt. Stap zou je wel iets ruimer maken en iets meer kracht kunnen gebruiken. En dat zien we ook wel een beetje terug in de beweging, maar goed gedragen. Een beetje traag, wat duwend. Het paard wordt vandaag ster met een tweede premie. Nummer 12 is ook een rastypische merrie, maar ook een zeer correct en goed gebouwd paard met een voldoende bovenlijn, goede bovenlijn. Kruis misschien een tikje afhellend, voldoende in het beenwerk. Stap is voldoende tot ruim en de beweging is goed gedragen en actief achterbeen wordt ook ster met een tweede premie. Nummer 11, een luxe merrie. Mooi kop, hoofd erop, lange hals, misschien een ietsje neerwaarts en het zou ietsje strakker in de bovenlijn kunnen, maar een hele makkelijke, vlotte stap en een krachtige achterbeen in de beweging, voldoende in het beenwerk, maar toch, als je de bovenlijn, dus behoudt hem van een eerste premie, krijgt vandaag ster met een tweede premie. Gefeliciteerd. Of numbers of the 6A, we got a third premie for the numbers 10, 8 and 13, all efficient in the racial type, a little bit, we need more suppleness in the movements, and for number 9 is a very nice horse, very nice build, racial type, nice walk and efficient in the trot, so we got a star second premie. And number 12 is also a star with the second premie. Nice racial type, very good movements. A little bit short in the walk. And number 11 got a second premie star.
It's a very nice horse, a little bit weak in the back for first premium, but a nice star mash.
Nu. Wacht even, wacht even. Oh, Jeroen. Kijk, ik zie wat ze eten. Deel maar. Wacht. Oma zit. Nou, kom maar. Weet je wat wat eten alvast doen? Wat soep doen? Ja, kan me horen. Hierbij de uitslag van groep 6B. Nummer 18 heeft zich teruggetrokken. Krijgen we nu de uitslag. Dus nummer 17. Zou wat meer hoofduitdrukking kunnen hebben. Wel voldoende in het ras. Voldoende gebouwd. Bovenlijn is voldoende. De beenwerk, met name voorstand, is hier erg week gecoat. En de stap die zou wat ruimer mogen, wat meer souplesse kunnen tonen. En de draf heeft wel ruimte, maar mist een beetje gedragenheid. En de souplesse krijgt vandaag stamboek met een 3e premie. Nummer 16. Is voldoende rastypisch. Hij heeft een lange nek. Dus voldoende goed gebouwd. De rug zou misschien een tikkeltje sterker kunnen. Beenwerk is voldoende. De stap, daar mist hij toch, is hij kort. Dan heeft hij soms wel eens wat taktverlies. De beweging heeft hij wel, zou hij wat meer gedragenheid kunnen hebben. En souplesse kunnen tonen. Vandaag wordt hij stamboek met een 3e premie. Nummer 19. Paard dat toch wat rastype mist. Iets naar voren gebouwd. Een goede bouw. De beenmerk is een beetje hoek in het achterbeen. En ook wat toontredend voor. De stap wel ruimte, maar zou daarbij wat meer kracht kunnen tonen. De draf. Dus iets meer gedragenheid. Vandaag stamboek met een 3e premie.
Nummer 15 is een rastypische merrie. Hij heeft een lange hals. Misschien iets stijl in de schouder, maar een goede bovenlijn erin. De stap is voldoende. Het beenwerk zou iets meer kwaliteit kunnen tonen, maar hij heeft een draf met voldoende gedragenheid. En iets op de voorhand, maar wordt sterk met een tweede premie, met name door goede bouw en rastype. Nummer 14 is een royale merrie. Een lange hals. Een goede bovenlijn. Kruis voldoende. Stap voldoende ruim met veel kracht. De beweging is iets op de voorhand. Iets duwend, maar wel heel voldoende ruim. Wordt ster met een tweede premie. Eigenaar, gefeliciteerd. In this group, number 18 is leave the ring. And we got 3 horses with the third premie. Number 19, 16 and 17, stud book with the third premie. And on top of number 14, it's a very nice looking horse. Good of build, racial type, good walk. The trot is a little bit on the forehand, but enough space. So start become the second premie. Number 15, racial type is good enough. Nice in the walk, and also has a good trot, and got start with a second premie. Thank you. Je hebt hem al, Bram. Dames en heren, we hebben nu een half uur pauze. We beginnen ongeveer om 1:05.
maand weer allemaal aanzoeken, weet je. Die vriendschaps.
Slag van nummer 20. Het is een voldoende rastypische merrie met lange hals. Is iets neerwaarts gebouwd. Het kruis zou ook wat meer lengte kunnen hebben. Met name het beenwerk is foos op de sprong. En de stap mist ruimte en kracht. En de draf is op de voorhand en mist de kracht en de souplesse. Het paard kan helaas niet opgenomen worden vandaag. Number 20, this horse got not in the stud book. The legs are too spongy.
hem zo wel even om hoor. Hij staat er goed op. Hey! Super af. Oh, terug.
6C. Hier nummer 24. Het hoofd zou wat edeler kunnen. Verder voldoende rastypisch. Goede bovenlijn. Kruisers afhellend. En in stap mag je wat meer ruimte en is hij wel eens wat overcoat. In draf wat op de voorhand is zoekend naar de balans. Wordt opgenomen met het stamboek met een derde premie. Dus voldoende rastypische merrie. Misschien iets zwaarder in de hoofd-halsverbinding. Een voldoende bovenlijn. Kruis zou wat meer lengte mogen hebben. Ook de voorbeenlengte zou wat langer kunnen. De stap is hier wat beperkt en mag wat ruimer. En dat heeft in de draf een hoog ritme en zou er meer souplesse en gedragenheid mogen tonen. Wordt vandaag opgenomen in het stamboek met een derde premie. Krijgen we nummer 22. Dat is een rastypische merrie met een goede bovenlijn. Kruis een goede ligging. Beenwerk is voldoende. De stap is correct en de beweging is goed gedragen. Voldoende kracht. Wordt opgenomen in het stamboek met een ster, tweede premie. Nummer 21. Voldoende in het ras typisch. Maar zeer goed, correct gebouwd. Beenwerk is hard, droog. Stap is voldoende ruim. En de draf is goed gedragen, krachtig. Met een mooi voorbeen. Wordt ster met een eerste premie. Eigenaardig gefeliciteerd. Now we got the results of this group. Number 20 was not go in the stud book. Number 21 is a very nice horse, very good built horse. Nice legs, walk is efficient, has a nice trot, good movement, with good hind leg. Got started with the first premie. Number 22 is a nice racial type, nice built horse, nice movement. Is always efficient. Start with the second premie. And numbers 23 and 24 got in the start book with the third premie.
wat er onderweg komt, zou je zeggen.
Rustig, Siets, alleen voetjes.
te vinden, zo'n knopje. Hè? Gaan we even opnieuw aankleden. De livestream. Niemand ziet het. Kleine geitje. Jij denkt een momentje voor jezelf en je staat gewoon op het beeld. Tegenwoordig in toch, dus dat maakt het allemaal. Ja. Een hoop hebben. Doet geen zin. Hoe doet dat niet schrikken? Dat jullie een paar die geschrikt van hoe? Ja. Zoveel tijd over de Zou je daar al aan? Mooi dat. Tijd op. Ik was goed op goede vorm. Ja, ja.
korter op zit. Niet te kort erop, Jeroen.
Dan is dan, hè? Dan is dan. Jeroen, nu is nu. Hier komen Jeroen. De uitslag van onze laatste groep 3-jarigen. Nummer 25 is een paard. Edel in het hoofdkeur, maar wel voldoende in het rastype. Is hoogbenig, mooie opwaartse, goede romprichting. De stap was voldoende tot actief. En de beweging, of de draf, voldoende gedragen. Een krachtig achterbeen, wordt ster met een tweede premie. Nummer 29. Het hoofd zal een beetje edel, kunnen we voldoen in het rastype. Mooi schouderpartij, heel goede bovenlijn. Iets lang achterbeen, een stap voldoende ruim. Een draf met een krachtig achterbeen. Wordt ook ster met een tweede premie. Toch? Nummer 28 is voldoende rastypisch. Ietsje neerwaarts gebouwd. En ook de bovenlijn is iets gezonken. Ik denk dat het paard met verder een hele goede stap. Ook een hele goede krachtige achterbeen. En goed gedragen. Wordt ook ster met de tweede premie. Nummer 26. Een paard dat voor je staat, dat je graag maar naar kijken. Lang gelijnd. Rastypisch. Lange hals. Zeer correct gebouwd. Een goede kruisligging. Stap die voldoende en ruim is. En een draf die goed gedragen is. Zou misschien ietsje opwaartser mogen, maar qua ras en bouw heeft hij zoveel over. Er wordt ster met een eerste premie. Now the results of this group. We got number 26, it was a very nice racial type, for good of build. A nice trot, so we got a star with the first premie. Also a star for number 28. Was a horse with very good walk and very good trot. A little bit in the frame, got a little bit more in the back. Got star with the second premie. Then we got 29. There's a efficient horse, nice for racial type, good power with the hind leg. So got ook star with the second premie. Also with number 25.
Precies. Net weer door. Gemeten moet worden, kan dat nog wel. Ze had ze wel hier gelaten, geloof ik, maar... Wat moest die mevrouw de hele dag wachten?
strakke bovenlijn, iets neerwaarts gebouwd. Het paard zou wat droger in het beenwerk kunnen. Ook de hoeven voor zouden wat gelijker komen mogen. De stap is voldoende ruim, maar zou daarbij iets meer kracht kunnen tonen. En de draf is op de voorhand, maar wel ruimte gedragen. Het paard blijft stamboek. Zit, neem een kaartje met, zit, hè. Oké, dan gaan we ervoor. Oh. Super hoor. Heel best. Klaar?
vandaag. Ja. Oh, super.
van de groep stamboekmerries. Dat is, we beginnen met nummer 35. Dat is een hoogbenig paard. Een voldoende rastype, ook qua bouw. Lang gelijnd. Hoogbenig met een groene kruisligging. Dus een beetje armbespierde bovenbouw. De stap is gehaast, kort en zou hier veel meer ruimte mogen maken. En de draf is ook traag in het achterbeen en iets op de voorhand. Vandaag krijgt het paard een derde premie. Dan hebben we 20, 30. Nummer 30 is een 7-jarige merrie. Dat is een goede bovenlijn, ietsje onderhals. Met name beenwerk is iets week gecoat. De stap is kort en een beetje zou meer ruimte en souplesse kunnen tonen. En ook de beweging is op de voorhand en zou die ook iets meer souplesse kunnen tonen. Het paard krijgt vandaag ook een derde premie. Krijgen we nummer 34. Een paard wat meer rastype zou kunnen hebben, wat edeler in het hoofd. Wel een lange hals. Kruis is een tikkeltje afhellend, wel lang gelijnd. De stap is kort en stug. Die zouden we meer ruimte willen zien. Draf doet hij wel heel makkelijk en ook sterk met een sterk achterbeen. Maar ondanks een beenwerker stap wordt hij vandaag wel derde premie. Nummer 32, een hele rastypische merrie, die ook nog heel jeugdig is, met een lichte hals, voldoende romprichting. Een tikkeltje gehoekt in het achterbeen, maar stap die actief is. En een draf die lichtvoetig is, heeft souplesse en voldoende kracht en wordt ster met een tweede premie. Krijgen we nummer 33, dat is een luxe merrie. Ook een goed gebouwde, lang gelijnde merrie. Met een goede kruisligging. De stap is voldoende, zou daar iets meer ruimte mogen hebben. Maar de draf is goed gedragen, ruim en krachtig en wordt ook ster met een tweede premie. Eigenaar gefeliciteerd. Now we got the results of this group of the studbook mares. Number 33 got to be the very nice type and very good built horse. Good in the walk, a little bit longer, but also the trot was very with a good hind leg. So become star with the second premie. Also star becomes number 32. Nice of racial type and nice walk. Also the trot with suppleness. Star with the second premie. Then we got the numbers 34, 30, 35. They get becomes the third premie. Krijgen we wat mannen. Hopelijk wat meer uitstraling. 3 stuks. Ja, Die komt 2 niet, hè? van de 4 waarvan ik denk, nou, Die komt niet hoor. die komt niet. Nee. Oh. Dat scheelt ook weer.
deze maand tot 2. Ja, dan zou hij daar wel eens maar een keer over elkaar gaan. Maar dan wordt je wel. Nee, maar dan moet hij dus niet doen. Ja, nee, dat is
Nummer 37. Dat is een 4-jarige hengst. Voldoende goed in het rastype. Is misschien iets zwaarder in de hals. De bouw is een stikkeltje neerwaarts en zou in het middenstuk iets sterker kunnen. De stap die is kort. Een stug zou er iets meer lengte kunnen hebben. En de draf heeft hij wel soepelheid en gedragenheid, maar het is allemaal een beetje achter de mast. Zou iets meer onder kunnen brengen. Hij wordt vandaag geen ster. The results of number 37. This horse not going to be start today because the walk is not too short. Die 15 die wat wel door is geworden. Dan hoort ik pakt iemand de helft pakken we.
opgelost. Hou op. Beste bak hoor. Jeroen, even wachten. Laat me even ontstaan dan. Dan stap je straks wel. Ik kan ook niet houden. Peter. Je kan erover. Je kan erover. Oh. Nummer 38. Het is wat een zwaar type paard, een zware hoofd-halsverbinding. De rug zou iets sterker kunnen. Met name in het beenwerk is hij iets krom in het achterbeen. Mist ook wat de hardheid en het voorbeenstand kan ook iets correcter. De stap is kort, met name mist hij ook wel wat tact. En draf heeft hij dus heel gedragen met een mooie houding, goed gedragenheid en een goede achterbeen. Maar ja, de stappen hebben hem even de tijd gegeven, maar hij kan helaas geen ster worden. Wat is de moeder van aangestrekken? Oh. Bij de eerste vier, dus dat is niet goed.
Even wachten, Jeroen. Super hoor. Oh ja. Oh. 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 Hoor. Kom maar, zit. Daar ook. Hierbij de uitslag van ons laatste paard. Nummer 39. Dat is een paard die veel rastype heeft. Ook zeer goed gebouwd is. Beenwerk hebben we een kleine opmerking over. Toch iets week gekoot is en iets gehoekt in het achterbeen. Stap zou wel een tikkeltje ruimer kunnen, maar hij heeft ook een hele mooie IBOP getest gedaan van 78,5. En hij heeft een goede beweging, een lang achterbeen, ruime passen, wordt ster met een... Oh ja, wordt ster. Nou, hierbij zijn we aan het einde gekomen van deze keuring. Nou, ik denk een mooi resultaat van mijn 15 sterren vandaag. Iedereen bedankt voor de vlotte samenwerking en een goede accommodatie en de fijne sfeer. Dank jullie wel. The result of this horse, number 39, got to be Star. It's a very nice racial type, good built frame. She has a nice movements and she got a nice ABFP test, so she comes Stars.